Hoe is het met hem? Nou, ja, hoe gaat het met het is een inslag. Ja, het is echt een inslag. En ja, een zoon die zit daar. Ja, En uw schoondochter net de 14. ja. Doet het, want het is nou 2 weken dat je hem in deze, nou zat je hem zelf neer met slechte films zitten. Ja. Doet je hem 2 weken lang dat eerste nijs kregen, toen sloeg het ik in als een bom. Maar daarna kreeg je hem weer wat hoop van, nou, dit is vrij gauw aandoen. Ja, dat kregen we ook, omdat ja, ze eigenlijk Klaas Mani nam hier nu voor veiligheid, omdat de meesten in opstand kwamen. En dus ja, snel zien we weer contact met zijn vriendinnen en ja, toen moest er verhoord worden. Dus we waren er meenam naar de gevangenis en toen moest er verhoord worden. En, nou, en toen waren we weer omgebracht naar het politiebureau. En toen mocht Nathalie daar wat spul brengen voor hem. En nou, dat is gebeurd. En ze was nog maar koud op haar kamer. En toen zeiden ze van dat hij weer naar de gevangenis moest. En dat er arresteerd werd. En, maar ja, toen kwamen wij daar later achter wat dat veroorzaakt hier. Want op Facebook, de bom wie ontbarsten daar. Want ze verkondigden daar dat Klaas als een moslim betitelen waren op Facebook. En dat een moslim dus een boeddhistisch gebeuren versteurt hier. En nou ja, dus... En dat het de vlam in de panslijn. Ja, dat het de vlam in de panslijn daar. Ja. Wat is er nevens Nathalie, de vriendin van Klaas, nou precies gebeurd? Nou, wat zij u verteld heeft, is dat op vreed, nou ja, van nou een uur 5 daar een gigantisch kabaal weer. En dat zij elkaar eigenlijk net iets verstaan kon in hun hotelkamer. En zij wien ik maar oren mensen die daar in het hotel zitten, nou ja, we zien er al hier oorlest van. Het was echt een hele grote installatie die daar. Ze konden het vanuit hun hotel net zien waar het bij kwam, maar jaren konden ze het wel. En nou, toen wie het dus een oorskwartier zien en Klaas zei van ik in de zin dat ik wat zachter ken, misschien dat dat mogelijk is dat we dan toch nog je wat reis krijgen. Nou, en zo is hij daarheen gegaan, heel rustig. En hij kwam weer om bij Nathalie en hij zei van ja, ik heb de stekker eruit getrokken, want ik kreeg helemaal geen rugbaarheid. Ik heb vregen, maar ze staalden er net naar. En er waren gewoon mannen en vrouwen en bijen in gewone kleren. Er was net één op een boeddhistische manier gekleed, geen oranje meisje net, helemaal niks. Hij had net in de gaten gehad dat een religieus feest was. Nee. Nou is de stekker eruit loeken. Dat is wel een beetje dom geweest. Dat zit ik als mem ik, tuurlijk. En wij en Heid en zus, iedereen. Nou, dat hij er beter net van kent. Nee. Maar die jongen die had zijn excuus daarvoor aanbieden. En ik weet ook zeker dat is oprecht. Dat is echt oprecht. Ja. En dit was net zijn bedoeling. En ja, en de heisa die erachterna kwam, nou ja, dat is een film. Ja. Dat is een film waar je met niet zit en waar je van gekkigheid net van weet hoe je daarmee omgaat met hem. Nee. Want Joert is bekend worden na 2 weken van onwissigheid en eigenlijk ik net weten wat er nou eigenlijk aan de hand is en wat er gebeurt, komt er in hier een vonnis. Ja. Daar wien je hem net van op een hichte. Nee, daar wien we net van op een hichte. Want het wie een hoorzitting. Ze verjaarden mensen die er dus bij wienen. En Klaas had zijn pleidooi houden. Zijn vriendinnen is nog ontwut geweest, die hebben ze nog verjaard. En de soort dus, en ik neffens de ambassade en neffens de advocaat van hem, dat Joert zo de uitspraak wijs van wordt het een rechtszaak of komt er vrij en wordt er het loon uitzetten. En daar gingen wij al vanuit. En als het een rechtszaak worden weer, nou dan hier het wel langer duren, maar in ieder keer kwam daar vanmorgen een telefoontje vanuit de buitenlandse zaken naar u staan van, nou, we hebben net goed nice. Hij had 3 maanden gekregen. Wat gebeurt er dan met je? Nou, aan de ene kant ben ik blij dat ik eindelijk uit mijn ongewisse helle weer. Maar
daar giet ik een emotie terug. Ja. En wat is die emotie? Bist bang of bist boos? Wat? Nee, ik ben net boos. Ik ben bang. En ik ben ongerust. Ik weet hoe hij is. Het is een sterke jongen. Absoluut een sterke jongen. Een zorgzame jongen. En, maar ik hoop wel dat er dit rustiet. Ja. En daar heb ik wel vertrouwen in. Dat er dit redt. En ik denk dat er daar ik wel zijn plakje dan vindt om mensen weer aan te jaren en met mensen te praten. Want zijn jongen is Zijn het. jongen is het. Ja. Want wat voor jongen is Klaas? Een vrolijke jongen. Ik wil in voor een geintje. Ja, en zorgzaam. Hij is altijd zorgzaam geweest. Ja. Vroeger al. Want ja, ik altijd. Die man werkt. Maar dat hij dan thuis weer en ik weer net thuis. En als dingen bak me was, dan weer erop fout. Ja. Nou, dat is klaar. Ja. En hij is ook wel sterk. Hè? Want nou ja, weet je hoe de omstandigheden in die gevangenis binnen eigenlijk? De laatste 14 dagen wat wij gehad hebben van hemzelf, dus dat hij niet zien had, want ja, wij zelf net maar aan praten mochten. Maar Nathalie had natuurlijk in die rechtszaal tijdens die verhoren, had ze wel kans hand om met hem te praten. En ja, dan zei hij er wel van, ik heb het goed. Ze passen goed op mij, die hebben hem net doorheen zetten. En hij zei ik van, ik zie hij met hem zitten, van dat ze net omheen zitten met hem. Nee. En dat er van u had en nou ja. Dat. Dat. En zij hier ik echt de indruk dat het wel goed met hem ging. Dat wel, ja. Hij ging goed eten en drinken. Hij was wel bang. Ik zie wel dat hij bang is. Maar ja, dat weten wij, ja, we weten wij al eer. Ja. Maar hij heeft wel hoop dat er jood wat eruit Ja. mocht. En dat, ja, Wat wie is zijn reactie van de man? nou, ze moesten hem ondersteunen. Hij voelde flauw. Haast flauw. Ja. En zijn vriendin en ik. Maar dan, toen weer de media. En dan, de media eromheen om hem. En Nathalie had net eens de kans gekregen om meer met hem te praten. Nee. Want ze maai ik net naar hem toe. Nee, ze mag net naar hem toe. Wij mogen nog net naar hem toe. Er is wel nou een aanvraag die dat ik, als ik erheen kan. En, of maar een belly kan. Dus ja, ik wilde wel graag heen. En wij kennen net beide heen, die mannen heb ik net. Want we hebben nog 2 bijen, we hebben hier een bedrijf. En dus dan ging ik. Maar dan heb ik wel iemand die mami maagiet. Ja. Nou ja, dat is afwachten of dat kan. Nou komt minister Koenders daar snijden. Hopen ze daar wat van? Ik hoop het wel. Ik hoop het wel. Dat er toch wat doet. Ik zie Myanmar wil graag toeristisch worden. Nou, ze willen ja, en Mandalay, waar zij zitten, ja, dat is nog net helemaal. Yangon, dat is een oorplak daar, dat is volle meer al toeristisch ingesteld. Ja, daar gebeurt ik al volle meer. Maar ik zie op mijn beurt van, als zij toeristisch willen worden, dan is mijn advies om al die borden die zij daar hebben, om die maar eens om te passen in het Engels. Want de foto's die wij jongen hebben op Facebook, op internet, kun je zo net zien dat er iets heiligs wie. Want het wie geen tempel, ja. Nee. Het wie echt geen tempel. Het wie gewoon, het lijkt het haast wel een ja, hoe zou dat? Een loods, een pakhuis. Ja. En er staat een groot bord boven en daar staat nog een bord. Maar je kunt dan net lezen wat daar staat. Nee. En een gigantische geluidsinstallatie. Ja. En eigenlijk een onbenullig iets uit de hand ringt. Ja. Dat is het. Voor u's gevoel dan, Van hè? uw gevoel, ik. Ja. En ik zeg, ja, dit had hij net verzinnen. Dat er de stekker eruit getrokken had, dat hij er net van moeten. Nee. Maar hij had op knibbels geweest om zijn excuus aan te bieden. Maar het was net genoeg. Nee. En dan denk ik, waarom zie je hem net bladeren in zijn blauwe eigen? Die jongen is zo goed als ballen. Ja.
Maar het komt, ja, ik heb al de neiging om die gerust te stellen van het komt wel goed. Maar dat is mijn taak net. Waar hopen ze op? Het kan wezen dat hij inderdaad 3 mannen daar vast Nou, dan hoop ik dat die in ieder geval die 14 dagen die er nou zitten, dat die er ook komen. En dat er van de Christus thuis is. Ja. En heger beroep? Serieus dat ook, want Aziatische landen, hetzelfde, in het hege beroep verlentert het en dan krijgt er een hier. Ja. Dus, dat is ik, en ik hoop dat ik daar de kans voor krijg, een Klaas, kom er terug en die 3 mannen, of die 2 hele mannen, dat vangen we later wel weer op. Zij is dat. Nog even op minister Koenders weer omkomend. Ja, zou die wat wanken in het dingst? Ik weet het net. Ik denk dat minister Koenders zei van jongens, als je me graag Nederlandse toeristen hebben willen, ja, dan is dit net zo'n goed voorbeeld wat je hem dienen hebben. En en ik denk, zit in mijn zoon, maar dat er de verstraft worden moest, Allah. Maar dat hier ik maar een boete ken. En uitzetting van het land. Of deze 14 dagen. Maar 3 mannen. Ja. Maar Klaas is sterk. Klaas is sterk en wij zijn sterk. We hebben ontzettend goed gezien met elkaar. Wij zijn echt heel hecht. En het enige wat je hem nou verlet van hebben is? Rust. Ik wil geen telefoontjes meer van de media. Ze willen u al hier hebben. Ze willen al hier u in programma's hebben. Van RTL Boulevard tot RTL Late Night. Het naaienprogramma RTL Live. De NOS. Maar wij willen dat net. Wij zijn zulke mensen ik net. Mijn gezin geeft me voor alles. Mijn beroep jouwt wel wat om dat ik wel in de belangstelling ben. Maar dat is mijn beroep. Maar mijn gezin is mijn gezin. En dat giet voor alles. Voor alles.